was eens een stoere ridder die Porus heette. Hij wilde trouwen met een prachtige prinses. Hij dacht, als ik nou een gevaarlijke draak versla, wil ze vast wel met me trouwen. Na een lange reis kwam hij aan bij de grot van een draak. Ha, kom maar op, gevaarlijk monster, zei Porus. Zachtjes sloop hij de grot in. Plotseling verscheen er een enorme schaduw op de muur. Hé, hey, wat ben jij klein. Jij bent helemaal niet gevaarlijk. De prinses die hem zag schoot in de lach en zei... Lief. Samen leefden ze nog lang en gelukkig. Welterusten. Ha ha ha!